Koken Oost-Zeeuws-Vlamingen binnenkort op koeienmest. Veehouders zien dat wel zitten om hun stikstofuitstoot te verlagen. De mest gaat dan naar een verwerkingsinstallatie. Daar gaan we biogas uithalen. Dus dat gaat elke burger in Oost-Zeeuws-Vlaanderen krijgt straks voor een deel groen gas uit mest. En verder in deze uitzending. Kloetingen verrast met ontslag coach. En wordt dit een onbetaalbare delicatesse? Goedenavond. De uitstoot van schadelijke stoffen flink terugdringen en de stikstofuitstoot verminderen. Dat willen 30 melkveehouders in Oost-Zeeuws-Vlaanderen gaan bereiken door hun mest zelf te gaan verwerken tot kunstmest en groen gas, waar bijvoorbeeld vervolgens weer huizen mee kunnen worden verwarmd. Straks antwoord op de vraag wanneer dit gerealiseerd moet zijn, maar eerst de uitleg over de werking van het project. Het houdt in dat we bij de boeren gaan zorgen dat daar dagverse mest vandaan gehaald kan worden. Zij gaan daarvoor hun stallen aanpassen. En dat betekent al een grote reductie van ammoniakemissies bij de boeren. De mest gaat dan dagvers naar een verwerkingsinstallatie. Daar gaan we biogas uithalen door het te vergisten. En daarna gaan we de ammoniak die erin zit, gaan we eruit strippen. Daar maken we kunstmest van. En dan gaat het stikstofarme kunstmest terug naar de boer. En die kan het dan over zijn eigen graslanden weer verspreiden. Daarnaast wordt het biogas dat uit de mest wordt geproduceerd bewerkt tot duurzaam groen gas. En dat gas injecteren wij in het regionale gasnet. Dus dat gaat elke burger in Oost-Zeeuws-Vlaanderen krijgt straks voor een deel groen gas uit mest. Johan Brouwers uit Ossenisse is een van de deelnemers en is erg positief over het project. Het is een integraal project wat meerdere problemen op ons melkveebedrijf aanpakt. Het voordeel is de ammoniakuitstoot kunnen we behoorlijk naar beneden brengen. Onze CO2-footprint die zal behoorlijk zakken. Dus het zijn twee belangrijke onderwerpen die we daarmee op kunnen lossen. En ondanks dat de melkveehouders flink moeten investeren in onder meer de bouw en het draaiend houden van de biogasinstallatie, levert het project natuurlijk ook iets voor ze op. Onze opbrengsten zitten eigenlijk in de verkoop van gas. We gaan een kunstmestvervanger maken. Dat kun je ook zien als een opbrengst. En misschien wel het belangrijkste is, denk ik, voor de veehouders hier op Zeeuws-Vlaanderen, is dat we toekomstperspectief krijgen. Het voordeel is dat we in ieder geval allemaal toekomstbestendige stallen krijgen. En we leveren ook een mest daar vraag naar is. Volgens Colson is dit concept dé oplossing voor het stikstofprobleem in Nederland. Wij kunnen met deze systematiek voor 60-70% halen we alle stikstof weg die in de lucht zou kunnen komen. Dus wij denken dat het voor de agrarische sector de oplossing voor het stikstofverhaal is. En bij mij in de studio Erik Holm. Ja, Erik, hoe uniek is dit project eigenlijk? Nou ja, er wordt her en der in het land wel geëxperimenteerd op zeer kleine schaal. Bijvoorbeeld door een individuele melkveehouder. Maar zoals nu in Oost-Zeeuws-Vlaanderen, waarbij 30 melkveehouders zijn betrokken. Ja, dat is niet alleen uniek in Zeeland, maar zelfs in heel Nederland. Ja, nu staat die installatie er nog niet, maar wanneer kunnen ze groen gas gaan leveren? Ja, dat duurt nog heel even. Er moeten nog heel veel stappen gezet worden. Het komende jaar moeten er allerlei vergunningen worden aangevraagd. Er moet een milieueffectenrapportage worden geschreven. Nou, dat neemt ongeveer een jaar in beslag. Daarna kan er gestart worden met de bouw. En dan hopelijk in 2026 kan die installatie in gebruik worden genomen. Ja, en daarna begint eigenlijk pas het grote werk. Want als men verwacht hoe het gaat worden, ja, dan kan het concept uitgebreid worden over heel Zeeland. Erik, dankjewel. Opnieuw is er iemand aangehouden in verband met het onderzoek naar de aanslag op een woning in Tholen vorig jaar september. In het huis zou een agent met zijn gezin wonen. Gisteren werden al 3 verdachten in deze zaak aangehouden. Vanmorgen volgde de 4e aanhouding. Het gaat om een 24-jarige Tholenaar. De politie is nog op zoek naar een 5e verdachte, een 31-jarige man uit Sluis. Zijn huis is vanmorgen ook binnengevallen, maar hij werd daar niet aangetroffen. Er is een groot garnalentekort. Het tekort wordt veroorzaakt door de aanwezigheid van veel wijting, een vis die garnaal op het menu heeft staan, en visbeperkingen voor vissers. Met als gevolg minder aanvoer en hogere prijzen. De prijzen die zijn ongeveer bijna verdubbeld. Dus ik wil wel nagaan. Het heeft er ook mee te maken dat onze leveranciers die geven maar een beperkte voorraad door.
Omdat er natuurlijk maar weinig gevangen wordt. Wat je dus eigenlijk bestelt is niet volledig wat je binnenkrijgt. En dat zorgt dus voor hoge prijzen aan de kassa. Bij ons in de winkel verkopen de garnalen nu voor 87,50 per kilo. En hoeveel was dat een jaar geleden? 47. We zien wel een vermindering van verkoop natuurlijk, dat is wel zo. Want dan had de meeste schrikken zichzelf een hoedje van die prijs. Inmiddels is de vangstbeperking opgeheven en mag er dus weer volop worden gevist. De hoop is dat de garnalenvangst daardoor toeneemt en de prijzen dalen. Juliaan van Poelje is niet langer de trainer van voetbalclub Kloetingen. De Middelburger werd gisteravond op straat gezet door de Beverlandse club. De reden is dat er volgens de club gemaakte afspraken structureel niet werden nagekomen door de coach. Het ging dan vooral over de gemaakte trainingsuren per week. En daardoor moest Van Poelje daarna zijn spullen pakken. Een opmerkelijk besluit van het bestuur van Kloetingen. En ook de spelers waren verrast en het ook niet eens met het vertrek van Poelje. En daardoor gingen ze verhaal halen bij het bestuur. Maar Van Poelje zat toen al verbijsterd terug in zijn auto naar huis. Een aantal weken geleden hebben we een gesprek gehad waarin we een aantal dingen hebben afgesproken. Dan moet je vooral denken aan dat de club van mening is dat er structureel 3 keer in de week getraind moet worden. En daar heb ik een wat andere kijk op. Ja, zij vinden dus dat ik daardoor de afspraken niet ben nagekomen. Het moment van ontslag is natuurlijk opvallend te noemen. Vorig jaar werd Kloetingen onder leiding van Poelje kampioen in de 4e divisie. En dit jaar in de 3e divisie zijn ze ook al zo goed als veilig. Met nog 10 wedstrijden te gaan was het eigenlijk gewoon uitvoetballen, het seizoen afmaken. En Van Poelje zou natuurlijk al vertrekken aan het eind van het seizoen. Maar dat gebeurt nu dus eerder. Wie er komende zaterdag tegen TEC op de bank zit, dat is nog niet bekend. Provincies zouden een eigen openbaar vervoersbedrijf moeten kunnen starten. Dat vinden GroenLinks, PvdA en NSC in de Tweede Kamer. Het zou volgens de partij een oplossing kunnen zijn voor onder meer Zeeland, waar de interesse van bestaande OV-bedrijven minimaal is om het busvervoer te verzorgen. Gedeputeerde Harry van der Maas is positief over het voorstel, maar vreest dat het voor Zeeland te laat komt, omdat over 2 jaar de provincie een nieuwe aanbesteding moet starten. In de vorige aanbesteding toonde geen enkel bedrijf interesse. Daarom is het huidige contract met Connection met 2 jaar verlengd. In de Oosterschelde bij Rilland is een proef aan de gang tegen erosie. Metalen korven gevuld met oesterschelpen moeten de zandhonger verhelpen. Ze zijn vandaag met de hand op de juiste plek langs de dijken gelegd. De zandhonger zorgt ervoor dat de natuurwaarden onder druk komen te staan. Onder andere het schor wat hierachter ligt erodeert daardoor. En eigenlijk met dit soort erosieremmers willen we het schorbehoud versterken. En we willen ook zorgen dat het zand en slip wat hier op de bodem ligt, dat blijft liggen en dat niet langzaamaan in de geulen verdwijnt. Als de proef slaagt kan het volgens de onderzoekers een oplossing zijn die veel voor de Oosterschelde kan betekenen. Dit is een gebied van 2 kilometer die we dan uiteindelijk zouden willen aanleggen. En er zijn ook allerlei andere plekken in de Oosterschelde die je wil beschermen. Dus het gaat dan echt om vele kilometers langs de dijken die je dan op die manier wil beschermen tegen erosie. En over een jaar worden de eerste resultaten van de proef verwacht. De komende maanden moeten 3700 Zeeuwse groep 8'ers kiezen naar welke middelbare school ze gaan vanaf komend schooljaar. Behalve een keuze over reisafstand en sfeer moeten leerlingen misschien wel meer dan ooit kiezen tussen scherm of boek. Want waar de ene school voornamelijk digitaal te werk gaat, houdt de ander nog bewust vast aan boek en schrift. Allemaal doolhof hier. Is het een doolhof? Alles lijkt op elkaar. Een VR-bril en het programmeren van een robot bij het vak informatica, maar ook ouderwets analoog boeken en schriften bij wiskunde. Op het Goester Lyceum kiezen ze bewust voor een combinatie. We zien toch dat analoog onderwijs dat het meest effectief is en dat leerlingen daar het beste leren. En het digitale ondersteunt daar heel goed bij. Digitaal dus als het de les verrijkt, maar niet standaard iedereen een laptop voor zijn neus. Dat zien we met name bij het leren van leerlingen door bijvoorbeeld tekstbegrip of ook zoiets als plannen, aantekeningen maken, schrijfvaardigheid. Dat zijn dingen die ze toch het beste analoog leren. Digitaal ondersteunt eigenlijk wel heel goed door toch op een wat aantrekkelijke manier soms het onderwijs aan te bieden. Ik vind het nogal indrukwekkend. Je kan alles zien, de hele wereld rondgaan. Indrukwekkend allemaal te zien, aan de andere kant van de wereld. Bij het Goester Lyceum in Goes kiezen ze voor en. Dus en boeken en digitaal onderwijs. Hier bij CSW Bestevaar in Vlissingen doen de scholieren alles op een tablet. Want, zegt de school, dat is beter voor hen
En dan kunnen we ze ook beter volgen. Er is nog nooit iemand teruggekeerd uit de dood. Nederlands op CSW Bestevaar in Vlissingen. Hier gaat praktisch alles op de tablet. Wij zijn een moderne school en wij geven eigentijds onderwijs. We vinden het ook belangrijk om toekomstgericht onderwijs te geven. Daarbij werken wij gepersonaliseerd. Dus dat betekent dat we werken vanuit leerdoelen. De iPad is een middel dat we gebruiken om dat doel te bereiken. Gepersonaliseerd onderwijs wil zeggen dat leerlingen bijvoorbeeld Nederlands op HAVO-niveau kunnen doen en een ander vak op MAVO. En een iPad is veel dynamischer dan een boek. Dus je kunt, een docent kan voor jou andere dingen klaarzetten dan voor bijvoorbeeld je klasgenoot. Ik vind het wel fijn, want je hoeft niet allemaal boeken mee te nemen in je tas. En het is veel lichter om mee te nemen. Natuurlijk zijn er ook nadelen. Denk alleen al aan de verleidingen van social media. We hebben vorig jaar ook een firewall geïnstalleerd, omdat we toch wel merken dat apps als bijvoorbeeld Snapchat of Instagram toch wel een hele grote aantrekkingskracht hebben op pubers. Dus die sluiten we echt af op het moment dat leerlingen hier op school zijn. We gaan straks van thema B, paragraaf 4, opdracht 1, gaan we klassikaal maken. En Tablet of boeken of een combi. Deze maand zijn de open dagen en kunnen de groep achters het gaan ervaren. Vanaf 25 maart kunnen ze zich gaan aanmelden. Het weer stond op met een ochtendhumeurtje en hield daar de rest van de dag last van. Want met vooral bewolking en andere grijstinten werd het nou niet bepaald een vrolijke dag. Maar hoe anders wordt het morgen? Volop zon, een matige wind uit het zuiden bij maximaal 17 graden. Maar het chaggerijn blijft toch een beetje in het weer hangen. Want vrijdag weer meer bewolking, regen en een stuk koeler dan morgen. En tot slot nog even dit, want de pratende prullenbakken in Middelburg zijn de mond gesnoerd. Tot voor kort was voormalig burgemeester Harold Bergman als een ware hollebolle gijs te horen als er iets in de bak werd gegooid. Maar zijn stem is nu niet meer te horen. Maar dat heeft niks te maken met zijn vertrek. Het was hoogst irritant om zo'n prullenbak te hebben en de hele dag aan te moeten horen. Wat fijn. Jij houdt de stad schoon. Dus dat is echt 1000 keer op een dag. Daar lig je 's nachts nog van te dromen. Ja, en dan moet je niet hebben natuurlijk. En daarmee is dit wereldprobleem ook weer opgelost. Meer hierover in onze app en natuurlijk ook op onze site. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.